Mijn naam is Bianca van Schijk en ik ben veganist. Oké. En waarom ben je veganist geworden? Voor de dieren in eerste instantie. Maar ook voor mijn eigen gezondheid en het milieu en mensenrechten ook. Die worden er ook door beïnvloed door vlees en andere dierlijke producten te eten. En vooral toen ik zwanger raakte van mijn eerste kind, toen had ik zoiets van, ik wil niet dat hij opgroeit in een wereld waar dierenmishandeling en dierenvermoorden voor iets lekkers, dat dagelijks kost zou zijn. Dus toen heb ik de stap overgemaakt van vegetariër naar veganist. Je bent nu met 4 honden aan het wandelen. Ja. Zijn die van jezelf? Nee, 2 zijn van mezelf. Rico, de Labrador, en Luna, de Husky. En de andere 2 die hebben we op de oppas. Dat doen we om bij te verdienen. Dan kunnen mensen uit het dorp kunnen hun hond, als ze even een dagje weg willen of naar het werk moeten, kunnen ze die bij ons laten. En dan maken we er een leuke dag van met de honden. Heb je iets speciaals met dieren? Ja, absoluut. Al van kleins af aan ben ik altijd dol geweest op dieren. Echt alle dieren. Geen uitzondering, van groot tot klein. Zelfs kleine mieren en zo. Nee, niet erop trappen, niet doodmaken. Dat vond ik wel belangrijk. En ja, de hond is wel mijn grote favoriet. Maar voor de rest is het er niet echt dat ik denk van, daar hou ik niet van of daar hou ik extra veel van. Maar ja. Vind je het moeilijk om veganist te zijn? Nee, helemaal niet. Ik had in eerste instantie wel verwacht dat het moeilijk zou zijn. Maar het was eigenlijk wel heel gezellig op de een of andere manier. Want je leert via het internet heel veel meer mensen kennen die hetzelfde erover denken. En dat was wel een verademing eigenlijk. Dat ik me niet meer hoefde te verdedigen in mijn standpunten, maar dat ze het juist met me eens waren. Dat was wel heel leuk. En er worden heel veel evenementen en leuke middagen georganiseerd. En dat is wel heel gezellig. En ik heb er een hoop meer passies bij gekregen. En als je er eenmaal de stap hebt gemaakt van ja, ik wil niet dat dieren pijn wordt gedaan of dat ze doodgaan voor de mens, dan is het ook niet moeilijk om er vanaf te blijven van dierlijke producten. En wat zijn de reacties uit je omgeving? In eerste instantie veel negatief. Want ik was dan ook zwanger en dan waren ze bang dat ik mijn ongeboren kindje tekort zou doen. Meestal heb ik wel kunnen overtuigen dat het niet zo is en dat het juist een hele gezonde levensstijl is. En dat het ook voor de wand een verrijking wordt voor zijn opvoeding. Sommigen vinden het nog steeds eng, maar... Heb je meer geleerd over voeding? Veel meer, absoluut. En ik heb ook geleerd dat er best wel wat corruptie is in de meeste voedingssectoren. En dat je voeding in eerste instantie juist voedzaam moet zijn in plaats van lekker. En daarna leerde ik juist weer dat voedzame voeding eigenlijk veel lekkerder is dan niet voedzame voeding. En koken ben ik veel beter in geworden. Veel meer gevarieerd eten ook. En ook producten die ik nu klaarmaak waar ik eerst niet eens aan dacht dat dat eetbaar was. Dus dat is ook wel heel erg leuk. Alle productie waar dierlijke producten in zitten, daar worden dieren voor mishandeld. Dus dat eigenlijk, ja, dat gebeurt op dermate grote schaal dat je daar niet omheen kunt. Je zou kunnen zeggen van sommige dingen, daar kan je dan precies de herkomst van weten en dan zou het van een boerderij kunnen komen waar ze goed met de dieren omgaan, maar als je het echt uit wil sluiten, zeg maar dierenleed, dan kun je beter helemaal stoppen met dierlijke producten. Ja. Oké. Kun je iets vertellen bij hetgene wat je aan het maken bent? Ja, ik heb verse ui gesneden en een groene paprika gesneden in stukjes. Ik heb de salade al klaargemaakt. Dat is een groene sla met gemengde jonge scheutjes erin. Ook wel kres genoemd. Verder heb ik er druiven in gedaan, een beetje bonenkruid, dopertjes en een beetje citroen en een beetje olie. En dan kan ik me nu concentreren op hetgeen wat er op de kookplaat gebeurt, zeg maar. Want dat is het koken van de bruine pasta en het maken van de saus. Ik ben begonnen met plantaardig eten.
Eigenlijk omdat ik het eten van dieren stond mij enorm tegen. Al jaren, dus ik was al een aantal jaren flexitariër. En dan had ik nog wel zo kip, zo nu en dan, maar dat stond me eigenlijk ook tegen. En op een gegeven moment had ik echt het gevoel van ik wil eigenlijk helemaal geen dieren meer in mijn lichaam. Die dode dieren in mijn lichaam, ik wilde dat eigenlijk niet meer. Alleen ik kon dat niet goed sociaal volhouden. Dat vond ik altijd lastig, want dan heb je die zeikert weer, weet je wel. Die eet dan weer geen vlees, weet je wel. Zo'n beetje zo'n zeurderig iemand. Dus dat kon ik niet rondkrijgen. En dan zou je zeggen van, ja, dat veganisme is natuurlijk extremer, maar iets extremer, daar hielp mij juist. Dus het was iets extremer om veganistisch te gaan eten, maar het was voor mij een soort van, nou ja, dit ga ik gewoon doen, dit klopt, dit past. En ja, dat ben ik gaan doen, van de een op de andere dag. En ik ben nooit meer teruggegaan. En ik ben ook vanaf die dag eigenlijk gaan verdiepen in voeding en gezondheid. Dus ik ben echt heel gezond gaan eten. Veel groente, veel fruit. Ik ben me veel fitter gaan voelen. Dus mijn gezondheid, terwijl ik helemaal niet slechter aan toe was, is echt met sprongen vooruit gegaan. Ik ben gaan sporten, veel gaan hardlopen. Eigenlijk op alle fronten ben ik er beter van geworden. En gezonder. Dan zijn er veel mensen die weten wel wat een vegetariër is, maar wat een veganist is, dat weten veel mensen nog niet. Kan je daar iets over uitleggen? Een veganist, natuurlijk eet hij geen vlees, maar die eet ook geen zuivelproducten en geen eieren. Los daarvan is een echte pure veganist, die gebruikt helemaal geen dierlijke producten, in niks. Dus ik let daar ook op. Ik heb nog wel leren schoenen aan, die had ik al. Ik heb er ook moeite mee om leer te kopen nu, omdat ik denk, ja, waarom moeten die dieren er eigenlijk voor dood? Dus ik heb daar wel moeite mee. Ik doe dat, sinds ik veganist ben, doe ik dat eigenlijk ook niet. Wat ik wel doe, en dat zijn ook, onder veganisme heb je natuurlijk ook allerlei stromingen. Ik eet wel honing bijvoorbeeld. Daar heb ik ben niet overtuigd dat dat niet oké is. Weet je, dus ik ben zelf ook wel kritisch daarover. Maar goed, voor mij is het met name eten en lifestyle. Dat is eigenlijk het voornaamste, de reden ook voor mij om echt plantaardig te gaan eten, veganistisch. Nou, we moesten voor school voor ons examen een werkstuk maken. En toen had ik aan mijn leraar gevraagd of ik het over veganisme mocht doen. En hij vond het ook goed. Hij zei wel dat het een beetje moeilijk zou kunnen worden, maar ja, als veganist valt het wel mee. Dus, ja, ik vind wel dat veganisme wat meer aandacht moet hebben. Dus ja, daarom wou ik het ook graag daarover doen. Ja. Wil je eens een stukje voorlezen uit je werkstuk? Oh, ja hoor. Ik weet nog dat toen ik vlees at, ik vegetarisch wel snapte, maar toch raar vond. Want dieren waren toch niet voor niets op deze planeet. Maar ik hield altijd superveel van dieren en ik wou altijd al dierenarts worden. Mijn doel was dus om dieren beter te maken, dus ik vond het raar als ik ze zou eten. Sinds toen ben ik me meer gaan verdiepen in vegetarisme en daarna veganisme. Ik heb zelf de voordelen ervan wel ervaren. Ik heb meer energie, voel me gezonder, mentaal en fysiek sterker. Mijn huid is erop verbeterd, want ik had jaren last van allergie en eczeem. En ik ben ook veel beter gaan eten. Nou, ik ben veganist geworden, vooral voor de dieren. Maar ik heb verder ook nog documentaires gekeken. En toen ben ik echt wel achtergekomen dat het ook wel heel belangrijk is voor het milieu. En vooral voor heel de wereld. In het begin had ik er best wel moeite mee. Ik had ook wel 2 maanden nodig om echt veganistisch te worden. Maar ik vind wel, hoe langer je het bent, hoe makkelijker het wordt. Want je vindt echt wel dingen uit wat je kan eten en dingen in de supermarkt die ook per ongeluk veganistisch zijn. Dus dat is wel fijn. Mocht je daar geïnteresseerd in zijn, op allerlei manieren. Het internet staat echt vol met allerlei goede adviezen. Ik heb zelf een bescheiden YouTube-kanaal waar ik wat filmpjes heb van mezelf en hoe wij als gezin gezond en plantaardig eten inbouwen. Dus dat kun je bekijken. Dus gewoon op YouTube David Pieters. Dan vind je dat wel. En wees niet bang om wat nieuws te proberen. Frodo, nee. Hey, niet doen. Hey, Riegertje. Je hebt ook een website over veganisme? Ja, voornamelijk recepten deel ik daarop. Toen ik net veganistisch werd, toen probeerde ik natuurlijk allerlei nieuwe dingen uit. En toen verbaasde ik me er zo over hoe lekker bepaalde dingen zijn. En had ik zoiets van, oh, dit is echt geniaal, dit zou iedereen moeten proeven. En toen dacht ik, dat ga ik delen op het internet, zodat andere mensen het ook kunnen proberen. En dat was wel heel erg leuk en een succes. En, ja, dat doet me nog steeds met veel plezier. Iets nieuws uitproberen en dan een mooie foto ervan maken en dan op het internet plaatsen. Hi Luna! Hi meisje, kom maar. Hi, hallo. Hey, hoe is het? Hi.
Deze twee zijn dus voor mij. Ah ja. Ricootje. Ja, oh, Ricootje. Ga maar naar huis.